E awe felizmente nos está na Lago Heights Park para inaugurar o speeltuin novo que acaba de maneira vos paroak aqui da Clá para assim nos muchanang de barrio por bem e passa rato ameno, tá em liberdade, em natureza, para hunga e passa duche. Essa aqui estava uma colaboração de diferentes partners local e internacional, junto com sede Aruba, governo de Aruba, VNO, Stichting Jancho Beton e também fundo de postcode loterij e bouw de coordenação de senhor Rafi Kok, nos alogra e bonita projeto aqui. Awe nós temos junto com nós duas escolas, Paula School e também Montplaisir, para assim aqui por inaugurar e tá e promemos que tá hasi uso de espaço aqui que tá vai tá abrir para pueblo. Sede Aruba está comprometer su mês na criar espaço seguro, recreativo para nós muchanan e para que essa aqui nos quer enfatizar que o plano de manutenção local de sede Aruba para prometer e depois lo continuar de uma forma mais sustentável através de outros stakeholders e partners para percurar para o lugar aqui por ter para tempo largo e me quero mencionar também que o qual que nós mira agora solamente a primeira fase de desenvolvimento de speeltuin e de inteira área de Lago Heights Park. Caminha com pronto lo tem instalação de banho nang, cooler nang de água, fit para também para imucha nang e também dentro de mais barrio nang nós está seguindo sondia para onde tem espaço e necessidade para criar mais speeltuin para nós mucha nang. En dat doen we in Nederland, maar ook in het Koninkrijk der Nederlanden. En daar valt Aruba ook onder. Dat doen we sinds 2020, dus op de eilanden van het Koninkrijk. Bonaire zijn we begonnen. Saba, Sint Eustatius en sinds ongeveer 2-3 jaar werken we samen met onder andere Serie Aruba. Ook aan het realiseren van meer goede, uitdagende en ook veilige speelplekken voor de kinderen op dit eiland. Dit is de eerste plek die we vandaag hebben geopend. Een, vind ik zelf, hele mooie, kleurrijke plek waarvan ik hoop dat die ontzettend veel gebruikt wordt. Het proces heeft ongeveer een jaar, 1,5 jaar geduurd. Dat klinkt als best lang, maar dat is omdat we een hele goede ontwerper, Rafi Kok, hebben betrokken. Om ervoor te zorgen dat alle ideeën die de kinderen hebben genoemd ook vertaald kunnen worden in een ontwerp wat veilig is. Met materialen die tegen het klimaat hier bestand zijn. En dus ook duurzaam zijn. Want dat willen we natuurlijk, dat deze mooie plek over 5 jaar nog steeds goed en mooi gebruikt kan worden. Ja, dat is het. We hopen hier niet bij op te houden. We hopen vooral door te bouwen aan meer goede speelruimte. Dat is hard nodig in Nederland en dus ook op de eilanden. Na deze plek komt er nog een tweede plek. De locatie gaan we nog bepalen. En we hopen vooral samen met alle partners, zoals CD, zoals Land Aruba, de Postcode Loterij, andere mogelijke financiers, meer goede speelplekken voor de kinderen te bouwen. Dus ik zou ook vooral iedereen willen oproepen, wil je meewerken, wil je bijdragen aan het realiseren van zo'n mooie speelplek. Meld je aan, doe mee. En laten we kijken hoe we samen tot meer goede speelplekken voor kinderen kunnen komen op dit prachtige eiland. Los años pasados nos oro llamar door die Serie Aruba para brainstorm over die buscar una localidad para parque nang pa Aruba, parque pa Mucha. Serie Aruba trabaja con diferentes fundaciones de Holanda para recaudar fondos para esse proyecto nang di comunidad. Na dingen zijn na bing topa ku Jancho Beton, ku ta stichting ku ta hasi parque nang na Holanda, ku ideia of propósito para criar parque nang ku diferente tipo de hunga. Dus não solamente para hunga de activo, pero também hunga creativo, just hang out, tipo de coisa assim. Por isso hoje nós começar papi kunang, nós buscar brainstorming e nós visitar School Paulus College in tempo aí 2 classes, nós lá que muito na schets e na bem natuurlijk ook mais op ideia mens. Die zijn nós certo lo que nós por para criar 2 casas, casa aventureiro e casa de criatividade, onde tem diferente color, diferente esfera para dar emocionar diferente opção para hunga. Ja, nós estamos muito contentes para a primeira fase realizar. E de 2 fases está para pôr instalação de WC, para fazer parte com fit spot e para fazer certo outro elemento para abrir esse parque aqui, parque completo para e tour.